Herre 524 werd geboren als Herre van Hielpen bij fokkersfamilie De Vries uit Hinderlopen. Hij is de zoon van Nane 492 uit een stamboekmerrie van Reinder 452. Hij komt uit de familie van IJzer 489, stam 15. Herre 524 is als driejarige ingestroomd in het Centraal Onderzoek. Hij heeft een stokmaat van 1,64 meter en zijn verwantschapspercentage is 18,1. Herre 524 is een rastypische, jeugdige hengst met een sierlijke belijning, een edel hoofd en veel behang. Hij is voldoende lang gelijnd en beschikt over een sterke bovenlijn, schuine schouderligging en een iets hellend kruis. Het beenwerk van Herre 524 is hard en droog, goed en correct gesteld en hij mocht iets royalere hoeven hebben. In het Centraal Onderzoek heeft Herre 524 steeds vooruitgang geboekt. Zijn stap is in ontspanning voldoende ruim met tact en regelmaat. Zijn draf is opwaarts, voldoende ruim en met veel buiging in het achterbeen, dat goed onder het lichaam wordt geplaatst. Hij zou wat meer zweefmoment mogen hebben. De galop is opwaarts, ruim gesprongen en tijdens het Centraal Onderzoek steeds verbeterd. Als rijpaard heeft Herre 524 voldoende aanleg. Hij is lichtvoetig en beschikt over goede reflexen. Hij geeft de ruiter een goed gevoel en hij heeft een meewerkend karakter. Als men- en tuigpaard heeft Herre 524 ruim voldoende aanleg. Hij voelt zich thuis voor de wagen en laat in zijn totale beweging veel expressie zien. Hij is makkelijk bewerkbaar, geeft veel en directe reactie op de hulpen van de menner.